Voor mij een gedicht van Lize Spits. Een gedicht dat ze over haar Brussel schrijft, wat ook mijn Brussel is. Flipperkast. Metro's ratelen door knikkerbuizen, zuigen via roosters rokken tot kokers rond, de twee verschillende soorten wandelen. Zij die op hun weg iets willen winnen of terugvinden. Elke straathoek geeft een reden om omwegen te maken. De Noordzee laat bij eb een ijsberg achter, de kruidtuin ligt verankerd, picknickdeken onder torenhoge knieën. Een man klemt een stokbrood onder de arm, de punt wijst aan waar zijn huis staat. In de Pacheco-laan lag een gedemonteerde bouwkraan naast een toren neergevlijd. De slapende draak die het kasteel bewaakte. Horizontaal bewandelde ik de hoogte. Ik dacht, is dit een straat na sluitingstijd, opgeklapt en uitgekleed? Er zijn punten waar het altijd waait. Tochtgaten tussen strak gespannen grijs. Ik wacht op iemand die niet kruist. De verkeerslichten knipogen de hele nacht om datzelfde mopje. Naast het Vossenplein zweeft 1000 ton stilstaand water op droomhoogte. Als ik niet kan slapen, tel ik welke vloeren mensen samenhouden. In alle vroegte wordt de oppervlakte weer gebroken. Pogingen om de zwaartekracht te omzeilen, open ouvert, afwaarts, opwaarts. Boven ontmoetingen twijfelen halsbandparkieten tussen de dichtstbijzijnde bomen. Volg Vlaams Parlement TV op Facebook en Twitter en bezoek onze website op www.vlaamsparlement.tv.